Je zou ervoor kunnen kiezen om je foto te beschermen met een watermerk. En een watermerk wil je natuurlijk dusdanig op de foto hebben dat het ook gewoon niet meer gebruikt kan worden. Doe je dat hier rechtsonder, dan is dat vrij eenvoudig weggefotoshopt en je foto is weer watermerkvrij. Je wil je watermerk eigenlijk door de delen die ingewikkeld zijn in je foto, omdat het daarmee lastiger wordt om een watermerk te verwijderen. Nou, en dat zal in dit geval de auto zijn. Als ik gewoon eens heel eenvoudig een tekst ga typen. Ik typ gewoon het adres van mijn website. En dat maak ik nog een beetje groter dan dat het nu al is. Zo. Op deze manier beschermt dit vrij aardig mijn foto. Het wordt lastig om er dit uit te halen. Maar aan de andere kant, het wordt natuurlijk ook gewoon niet prettig om naar de foto te kijken. Hetgene wat ik als fotograaf voor ogen heb, dat laat ik jou op dit moment niet zien. Nee, ik maak nu gewoon mooi reclame voor mijn website. Dan zou je hiervan de dekking kunnen verlagen en dan valt het al een heel stuk minder op. Maar toch, echt vrij is dit niet. Er is ook een andere methode en dat is de methode met laagstijlen. Dus als je je tekst eroverheen hebt gezet, ga je gewoon hierboven naar laag en kies je daaruit laagstijl. En je krijgt dan tal van opties en de optie die je moet hebben, dat is schuine kant en relief. En als je daarop klikt, dan zie je al een klein beetje dingen veranderen in de achtergrond bij je foto. Er komt eigenlijk, ja, het is moeilijk te zien want ik heb een witte letter gebruikt. Maar er komt linksboven een witte rand en er komt rechtsonder een zwarte rand. En daarmee krijg je het gevoel van diepte, het gevoel van relief. En je hebt in je optiebox tal van opties. Ik laat ze nu nog even staan. Ik klik gewoon heel simpel op OK. Bij mijn laag zie je daaronder dat het woord effecten verschijnt en schuine kant en relief. En daar staat een oogje voor. Je kunt het gewoon weer uitzetten. Dit effect hangt er dus eigenlijk gewoon los aan. En wat ik nu wil doen is wel de letters laten verdwijnen, de inhoud van mijn letters, maar die schuine kant en relief, die wil ik eigenlijk laten staan. En dat doe je door niet de dekking te verlagen, maar dat doe je door de vulgraad te verlagen. Dus hier bij vul, als je dat naar 0 haalt, dan zie je dat je letters eigenlijk verdwijnen, maar je schuine kant en relief, dat blijft gewoon staan. Nu is dat nog wel een klein beetje aan te passen. Je kunt gewoon dubbel klikken op het woord schuine kant en relief, en je gaat dan terug naar dit optievenster. En eigenlijk zijn de enige twee opties die je moet hebben het formaat en zachter maken. Alle andere dingen daar kun je ook mee spelen, maar het hoeft in eerste instantie niet. Met het formaat bepaal je de grootte van die twee randen die eromheen zijn gekomen. En als je dat omhoog schuift, zie je dat je veel meer relief krijgt. Ik vind dit wel te veel van het goede. Ik hou het graag gewoon een beetje subtiel. En met zachter maken bepaal je eigenlijk het verloop van die randen. Ik vind dit op zich wel aardig. En ik klik op OK. Nu heb ik dus een watermerk waarin dus gewoon wel het adres van mijn website staat, maar in principe de foto ook nog gewoon goed zichtbaar is. Is het watermerk nou toch nog iets te nadrukkelijk aanwezig, dan kun je gewoon de dekking verlagen om het zo nog net wat subtieler te maken. En je moet er eigenlijk voor zorgen dat je watermerk gewoon net leesbaar is, maar dat het eigenlijk geen inbreuk doet op de foto. En dat is lastig, want een watermerk zal eigenlijk altijd inbreuk maken op je foto. Wil je gewoon niet dat je foto gejat wordt? Ja, dan moet je hem eigenlijk gewoon niet op internet plaatsen. Maar zo eenvoudig is het dus om ergens subtiel een watermerk in te maken zonder dat het je foto al te veel verpest. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken tot de volgende keer en doei doei